versiering, koffie, gebak en een speech. Dat betekent dat er wat te vieren valt bij het zwembad inderdaad. Ja, we vieren vandaag 25 jaar Spetter. Spetter, de zwemschool bestaat 25 jaar. Waarvan 12 jaar nu in Bedaat en daarvoor 13 jaar in Leeuwarden. Dus dat moet gevierd worden, hè. Dat is een feestje waard in deze tijd. Het zwembad bevindt zich in het MFC van Bedaat en dit MFC had het financieel wat lastig. Dus het loopt wel een spannende tiert. Ja, onzeker hè, maar ik heb wel alle vertrouwen erin. Ik bedoel, er staat hier een prachtig pand, er is hier een prachtig zwembad. Ongelooflijk veel zwemmers, ongelooflijk veel tevreden klanten. Ja, dat gooi je niet zomaar weg. Dus ik heb echt alle vertrouwen erin. Wat jou betreft, nog wel 24 jaar Spetter erbij? Nou, qua spetten wel, maar ik denk niet dat ik over 25 jaar nog sta erop te geven. Hè? Daarvoor heb ik de nieuwe generatie, die gaan het overnemen. Ja.